Pieter was zelf een autodidact. Hè, hij was ook een mens die zelf niet prat ging op van kijk mij. Hij was een buitengewoon bescheiden man, maar met een visie. En dat is eigenlijk een combinatie die je niet vaak tegenkomt. Ik ga nu grote woorden zeggen, maar die zie je bij de Gandhis. Die zie je bij de Mandela's. Net een soort mensen zullen van hem jet hebben. Pieter Kooistra, binnen in 1922 in een reed naast in Ljouwert. Kunstner en filosoof. Oprichter van een kunstuitleen en voorvechter van een basisinkomen voor alle mensen. Hier aan de Waal bij zijn atelier in het Veerhuis bij Varik vond hij zijn inspiratie. Pieter Kooistra verstoor in 1998, maar zijn ideeën vinden nog heel tijd navolging. Ik zag op de televisie een reportage over hongersnood in India. Het waren beelden van stervende kinderen met uitgemergelde lichamen, die je met grote, schuldeloze ogen aankeken. Dit volstrekt onnodige leed greep me zo aan dat ik voelde dat ik gek zou worden van verdriet en schuldbesef als ik mij, zoals tevoren, weer eens van het wereldleed af zou maken door wat geld te storten. Mijn ziel was één grote schreeuw om wezenlijke verandering. En op hetzelfde moment kreeg ik inzicht hoe dit zou kunnen door een totaal nieuwe, lees extra, economie die alle mensen zou kunnen omvatten. In een flits zag ik dat het onvermijdelijke egoïsme aangewend zou moeten worden om de mogelijke extra wereldproductie onder alle mensen te verdelen. Ik denk dat hij juist met dat basisinkomen ook wilde zeggen, je kunt het ook meteen oplossen. Voor iedereen. Het merkwaardige is dat er hier nog een gebeurtenis is die met mijn leven ook erg verbonden is. Ik heb altijd erg veel gevoeld voor het systeem van gemeenschap van goederen. Een echte oude christelijke commune eigenlijk. En er is hier zo'n 150 jaar geleden is hier een man overleden die op een beurtschip voer. En die had een secte in Dordrecht en die mensen leven in gemeenschap van goederen. En deze combinatie van factoren misschien, die leidde ertoe toen ik hier voor het eerst kwam. En ik betrad dat veerhuis, wat nu dan mijn atelier is. Toen ging er een flits door me heen. Als ik hier ga zitten, dan krijg ik een wereldomvattend idee en ik wist helemaal niet wat. Dan sloot het blijkbaar precies aan met wat ik wou later. Namelijk een wereldgemeenschap van goederen. Die een aanvulling is op de bestaande economieën en die dus de mensheid meer tot elkaar zou kunnen brengen. Ik zei ze altijd, het basisinkomen is een nijverhaal. Ik jette ooit eens een vers en een zong een famke van hield jou het olje aan mij, dan meid ik een nijverhaal. En ik denk dat het basisinkomen zoiets is. Op nijtinken, hoe we het geld verdelen, wat voor waarden we hebben. En daar had Pieter Kooistra goed toen hij tocht. En dan had hij echt heel veel uitwerken in zijn plan. En tjin, dat is echt belangrijk, want hij woord dat alle mensen er beter van worden. Want als we op dezelfde manier teruggaan, dan komt het net goed. En dat had hij al zien in de 80e jaren. En hij had er doel al hier aspecten bij hellen wat we nou bij te kampen hebben. Nog meer als in de jaren 80. Ik kwam met Henry Mentek in contact, want ik ben bij hem en een paar oren hebben werken aan een plan van gemeenten. En zo kwam ik ook in Veerhuis Varik. En daar hing het werk van Pieter Kooistra. Jij wou hier graag beginnen, want er staat een uitspraak van Pieter Kooistra. Ja. Wees realistisch, denk het onmogelijke. Is dat van hemzelf? Of? Ja, dat is wat hij ooit zei. Ja. En dat past ook wel bij Pieter Kooistra. Hij was heel realistisch, hij wilde ook dingen doen. Hè? Dus
het ontwikkelen van de kunstuitleen in Nederland was zijn initiatief. Dus hij wilde ook iets in de praktijk zetten. Maar denk tegelijk het onmogelijke. Nou ja, als je met een idee komt voor een wereldbasisinkomen, dan is dat best onmogelijk. Vooral als je dat in de jaren 80 al roept en er nu wel meer en meer in beeld komt. Het lijkt onmogelijk. Het lijkt onmogelijk. En nog steeds wel een beetje, maar ja. Is het ook echt onmogelijk? Dat is natuurlijk de vraag. Ja. Op een gegeven moment dacht ik van ik moet hier terug met Pieter aan de slag. Dus toen heb ik het weer... Voelde je ook een beetje als een opdracht, of niet? Ja, het was een opdracht, ja. Er zitten dan verschillende kleurtjes in en die kun je dan wisselen. Ja. Dus hij wilde de interactie met de kijker, de klant, dat was een van zijn belangrijkste dingen. Wat uiteindelijk ook weer in zijn economisch plan terugkomt. Dus dat de verbinding aangaan tussen de producent en de maker. Niet zomaar een fabriek en een marketingplan en dat soort dingen. Nee, eerst zorgen voor verbinding met de klant. Jij hebt Pieter Kooistra echt meegemaakt, hè? Dat heb ik natuurlijk niet. En dan ben ik wel heel benieuwd, want wat ik dan hoor en lees en zie... en dat mensen zeggen, het was een charismatische man. Hoe was dat? Hoe was hij? Pieter was Pieter. En hij was helemaal... ging hij op in zijn wereldmarshallplan. Ja. Toen ik hem eerst leerde kennen, was dat het enige... je kon geen woord, want hij ging volledig in dat wereldmarshallplan op. Pieters plan creëert een volledig andere valuta en op een harde basis. En het maakt een breuk met de huidige economie zonder daarmee in conflict te zijn. Als je een maatschappij hebt waar de uitwisseling van goederen en diensten precies dus het creëren en het kopen van die goederen en diensten precies overeenkomt, dan heb je een hele harde valuta. En dan heeft hij gezegd, als de economie zo en zoveel groeit en we verdelen dat onder de mensheid, dan krijgt iedereen dezelfde basisinkomen. Ik zou graag willen koersen naar een mogelijkheid dat de wereld via dit nieuwe systeem de schulden van arme landen kan aflossen. Dat het een schuld van de mensheid is, meen ik. En niet alleen van die gedupeerde landen die wij vroeger hebben uitgebuit. Dus dat je die schulden collectief overneemt en dat die in enkele jaren kunnen worden afgelost door het nieuwe systeem. Hij heeft geloof ik 1 à 2 jaar ziek op bed gelegen. Ja. En heeft toen ook eenheidservaring gehad. Vanuit die ervaring, laat me zeggen, dat heeft hem inzicht gegeven. Spiritueel is dat geweest. Een spiritueel inzicht van... en vooral als het gaat om... Toen heeft hij op een gegeven moment is hij ook op het idee gekomen van de kunstuitleen. Want hij komt uit een socialistisch gezin. En hij dacht van gaan we het daarmee redden? En toen was zijn idee van, we moeten daar wat kwaliteit of kunst of cultuur aan toevoegen. Ja. Maar hoe bereik je daar een breed publiek mee? En toen kwam hij dus op het idee van kunstuitleen. Om kunst voor een breed publiek toegankelijk te maken. Dat er dus ook ander besef, een soort aanvulling op het socialistische denken. Weet u wat de eenvoudigste manier is om kunst in huis te halen? Gewoon lenen bij de Artotheek of een kunstuitleencentrum. Voor een paar tientjes per jaar. Kunst lenen? Geen kunst. En nu voor jongeren tot 25 jaar extra aantrekkelijk. Haal de folder bij postkantoor en bibliotheek. Waar die woonde in Amsterdam is niet herkenbaar. Op de Amstel waar de kunstuitleen was, is niets meer herkenbaar. Maar dit is nog oorspronkelijk. En dat is vlakbij de kunstuitleen waar we nu zitten. En deze kunstsociëteit, kunstenaarssociëteit, daar kwamen we
Pieter kwam daar heel veel. Ik kwam daar wat minder, maar ik ben hier ook geweest. En hij heeft hier ook regelmatig vergaderd met mensen van het bestuur van het SBK en van de Nieuw Perspectief, wat daarna voor hem kwam. Dat ze hem noemden de kunstenaar onder de economen en de econoom onder de kunstenaars. En zo stond hij in die tijd bekend bij een kring van mensen die enthousiast waren over het verhaal. De kindertjes in Afrika, dat is dan zo'n vreselijk cliché, maar dat raakte hem dus zo diep in zijn ziel dat op dat moment Pieter wakker werd en bedacht hoe een wereldbank op te richten, hoe een UNO-dollar in de wereld te brengen, hoe zo'n heel economisch stelsel te creëren naast het gewone economische stelsel. Dat in de uitvoering helaas nog niet tot ontwikkeling is gekomen, is omdat het eigenlijk zijn tijd ver vooruit was. En daar hebben we ook wel in de loop van de jaren werken samen, hebben we daar ook wel gesprekken over gehad. Ik heb daar een schilderskist staan uit Terschellingen. En daar heeft hij een heel kampterrein gekocht. Een bunkerterrein was dat. Hij heeft daar de eerste testen gedaan met de kunstuitleen in Terschelling. Ja. En dan, dat deed hij zo, de kunstenaars die kwamen naar Terschelling en die maakten kunst. En dat gaven ze mee aan de toeristen, dat was dan het uitlenen. Ja. En daarmee hoefden die kunstenaars niet te betalen, want zij leverden een dienst. Het was in die tijd dan heel moeilijk om materiaal te krijgen. Dan kocht ik oude theekisten in Amsterdam en die werden naar Terschelling versleept. En dan met de auto weer van Westerschelling hier naartoe, dat nog 10 kilometer door de duinen was. En dan timmerde ik deze eenvoudige kistjes en daar gingen die werken dan in. En dat ging dan iedere maand op de fiets naar Midsland, naar het dorp, en dan werd het over de post verstuurd. En toen ik hier vandaan ging, ben ik in Amsterdam met dat kunstuitleen-idee doorgegaan. Vakantieoord De Gaveren, Formeren, daar was het strand Terschelling. Hier, ons dagelijks bestaan is dikwijls nog verwijderd van harmonie waarna we met z'n allen verlangen. Daarom is het zo goed om eens uit te breken. Dus overal haalt hij dat soort denken terug. Ja. Toen ook al in de kampkrant. Ja. En toen dacht ik, als ik nu met een soort vakantieoord begin, dan kan ik zomers mensen ontvangen en misschien daar ook lezingen voor houden en kunst integreren, tentoonstellingen houden, zoals in deze voormalige bunker die dan een eetzaal was. En toen heb ik met hulp van kunstenaars en vrienden en vooral mijn familieleden dit gebied zo'n beetje ontdekt op Terschelling en ontgonnen. En dat is dan een soort vakantieoord geworden op sociaal-culturele grondslag. Daar poot ik dus een sociaal-culturele manifestatie van te maken, waar dan op een eenvoudige manier geëxposeerd werd, ook door kunstenaars die ik hier uitnodigde. Er waren Eugène Brands bij, Jan Sierhuis, Hein Stork en werk van mezelf. Het werd hier dan in de seizoentijd opgehangen. En 's winters dan stuurde ik daar tekeningen en grafiek, kleine gouaches naar het publiek wat hier zomers gelogeerd had. Nee, maar dat hoeft ook niet. Nee, maar dan is het nog leuker. We zijn al lang blij dat we even kijken mogen. Ja. Dus, hallo. Ga maar gewoon je gang. Ja, even rondkijken. Ja, Pieter Kooistra. Ja. En het gebied waar het over gaat, dat is dit gebied. 6 hectare had je. En er waren ook andere eigenaren nog in dit verhaal.
Er was ook een centrale tent met, waar gekookt werd voor mensen. Ja. Ook dat sociale wat die man had, dat zat hier ook, ook al... ja, het was heel goedkoop. Hè? Je kon hier voor 2,50 en er was ook een kraan hoor, beneden, want er was ook geen water toen. Je moest ook, als je hier woonde, moest je dus met jerrycans moest je dus je water... Ja, net als op de camping, hè? Ja. Of je beneden was douchen beneden en zo, dat soort dingen. Ja. Dat is hier goed vertoeven, of net? Het is hier fantastisch. Ja. Maar weet wel, je koopt een raam op zee. Ja, dat is ik zo. Nou, dat heb ik even op me in laten werken. En toen dacht ik, dat moesten we dan maar doen. Ja. Dus ik heb eigenlijk telefonisch gezegd van, we kopen het. Waar woont u precies? Ik kom er nu aan en dan... Nou. Handtekening, ja. En 14 dagen later zijn we hierheen gegaan en hebben we gekeken wat we gekocht hadden. Ja. Dat was in 1974. En toen was de kunstuitleen, die was al heel goed op poten gezet. Ik had een stuk of 10 kunstuitlenen in verschillende delen van het land. Op dat moment zie ik die hongerende kinderen. En dat had ik natuurlijk wel meer gezien, die ellende in de wereld. Maar op dat moment, ik weet niet waardoor, maakte dat zo'n geweldige indruk op me. Dat ik een schreeuw van ellende uit mijn ziel kwam. Omdat ik dacht, mijn ouders hebben gelijk gehad. Je moet eerst met de sociale voorzieningen beginnen en dan pas met de culturele. En in die schreeuw van ellende dat ik dacht dat ik verkeerd gegokt had. Toen zag ik als zo helemaal plotseling. Als je deze tegenstelling in de wereld wilt overwinnen. Dan zul je een neutrale economie moeten maken die boven alle hoofden uitgaat. Over alle tegenstellingen, nationale, economische, politieke. En dat kan alleen maar als een neutraal kapitaal komt, een nieuw wereldkapitaal, gecreëerd en beheerd door de Verenigde Naties, waar alle mensen een jaarinkomen uit kunnen krijgen. Heel klein beginnen, maar een basisinkomen voor iedereen. Als je het nu leest en nog een keer doorgaat, moet je het met name waarderen voor het vergezicht wat hij laat zien, wat eigenlijk nu actualiteit is. Maar dat je niet door de details moet gaan. Je moet naar de grote uitspraken gaan. Waarom zeg ik dat ook? Omdat je een boek wat zoveel jaar geleden geschreven is, weliswaar door een visionair, mag je nooit beoordelen als je zelf zoveel jaren verder bent en ook wanneer het tijdsgewricht een andere is. Wat je nu kan zeggen is dat idee van een eerlijke, rechtvaardige maatschappij met een veel betere verdeling in plaats van een nog verder uit elkaar groeien van arm en rijk, waarbij hij toen eigenlijk vooral zag Noord en Zuid. En nu kan je net zo goed zeggen, het zit overal in de maatschappij, die enorme uitgroei. Dat die dichotomie, dat je die zou kunnen overbruggen. En dat is het briljante idee met een basisinkomen. En dat basisinkomen is heel lang eigenlijk verguisd. Zo van, je kan niet zomaar iets geven als er niks tegenover staat. En het briljante van Pieter was dat hij dat wel zag. Maar hij zei, ja, maar met de AOW hebben we dat wel weten te doen. Waardoor er bij een veel grotere groep oudere mensen meer creativiteit loskwam. En de armoede weg was. En waarom zou je dat ook niet kunnen doen voor jongeren? Waarom kan je dat ook niet doen voor mensen die in stressige situaties zitten verderop in hun leven? En in hoeverre kan dan niet ook een basisinkomen een soort permanent vangnet zijn, waardoor je de creativiteit in de mens aanboort door de rust te geven dat de primaire behoeftes altijd vervuld kunnen worden. In ons land is het heel vaak ook gezegd, ja, maar wij hebben al zoveel regelingen. Hè? Als jij niet een koelkast kan betalen, dan kan je naar de bijstand en dan kan je er ook heen krijgen. Ja, maar dat is altijd met zoveel regelingen en regeltjes en procedures in ons land omgeven. En Pieter was de man van, maak het simpel.
zijn idee is dat je de overwaarde die er is, als het ware gebruikt als een soort standaard voor een nieuwe munteenheid. En de overwaarde is eigenlijk, je zou kunnen zeggen, al die vrijwilligers, dat is een soort overwaarde van de economie, die niet gewaardeerd wordt. Nou, dat hoef je ook niet, maar je kunt het wel als basis nemen om daar een nieuwe munteenheid te maken en dat gaan uitgeven als een vorm van basisinkomen. Als ik het hem zou uitleggen nu, dat ik zou zeggen, ja maar Pieter, die ECB in Frankfurt, in dat grote gebouw, de baas eigenlijk en de toezichthouder van alle banken, die is eigenlijk het instrument nu om dat basisinkomen te gaan reguleren. En het zou dan wel wat uitleg naar hem toe vergen, maar er is op dit moment, en we hebben dat ook nog nooit in de geschiedenis gehad, dat er zo verschrikkelijk veel geld beschikbaar komt. Ja? Nu in Europa, vandaag wordt er over gedebatteerd, maar bijna 2 triljoen. Die 2 triljoen zal niet moeten gaan naar de fossiele industrie. Zal niet moeten gaan naar dat wat geen toekomst meer heeft. Maar moet wel gaan naar die verduurzaming, naar die digitalisering, naar een gelijkwaardige samenleving en naar een ander sociaal stelsel. En dit is het grootste helikoptergeld wat er ooit geweest is. Tegen no cost at all. Wat Pieter Kooistra voorstelde, is dat je de economie, laten we zeggen, laat voor wat die is en dat je een nieuwe economie ernaast bouwt. Dus waarom, ooit is er de euro bedacht, waarom kunnen we niet een nieuwe munteenheid bedenken die zodanig functioneert dat je alleen maar binnen die munteenheid producten kunt kopen die voldoen aan bepaalde eisen van milieu en zorg voor de aarde. En dat in een hele separate economie binnen een geautomatiseerd stelsel. En toen Pieter dat schreef, toen had hij dat beeld al, maar toen kon het eigenlijk nog niet. Maar nu dus wel, met het hele internet gebeuren. Dus bouw een nieuwe economie ernaast en dan heb je ook een basisinkomen. Ik denk dat je op die manier kunt teruggaan naar een soort ruileconomie, waarin dus mensen afspreken dat ze gezamenlijk meer toekomstige productie kunnen opvoeren, maar dan zo selectief dat het niet langer vervuilend is. En waardoor er eigenlijk een educatieve werking op de bestaande economie gaat ontstaan. Dus dat je kunt zeggen dat het UNO-orgaan een beroep op alle mensen doet die die economie moeten vullen. Dat zijn, ik heb uitgerekend, ongeveer 3% van alle mensen kunnen dat doen. Dat daardoor, door die meerproductie, alle mensen een basisinkomen krijgen in het begin, maar voor een klein bedrag, want dat kan natuurlijk niet zomaar enorm groeien. Dat zou in het begin maar ongeveer $250 per jaar kunnen zijn, maar dat is voor arme mensen al heel veel. Maar dat na 10, 15 jaar uitgegroeid is tot een bedrag van ongeveer $2500, of soms nog meer kan het. En dan zou misschien na 25 jaar zou de helft van onze economie uit de bestaande stelsels kunnen gebeuren, dus op de, we zeggen, min en meer uitbuitende, onderdrukkende manier. En de andere helft op de nieuwe bevrijdende manier. En ik ben ervan overtuigd dat die nieuwe bevrijdende economie dan ook op de oude economie een zeer positieve invloed heeft. Hij wilde dit en hij wilde dat en hij wilde zus. En hij wist ook van geen wijken daarin. Soms zo ver dat na een aantal jaren het mij ook opbrak dat die gedrevenheid en daarin ook soms een stijfkoppigheid, dat me wel eens opbrak. Vandaar dat ook een weekendcontact en een weekendrelatie voor mij. Ik moest dan thuis even bijkomen. In mijn eigen ritme komen, in mijn eigen tempo komen, in mijn eigen energie weer komen. Die man was niet te stuiten. Echt niet. Nee. Ik kan me herinneren dat mijn vader bij Trooster op school gezeten heeft. En hij kende Dobela Nieuwenhuis heel goed. En mijn moeder was zo feministisch dat ze in 1910 al mijn vader ten huwelijk vroeg. Dus eigenlijk was het zo, mijn vader was een heel vredestichtend
gevoelig mens en mijn moeder was een knokster. Dus ik heb die rare combinaties van een mannelijke moeder en een vrouwelijke vader in mij. Dus het is net averechts. En misschien dat ik daarom juist zo open stond. Niet alleen voor het kunstenaarsvak, want dan moet je tenslotte met je gevoel leren omgaan. Maar ook wat ik dan wel noem het androgyne in een mens. Dat je de eenheid van het vrouwelijke en het mannelijke in je leven moet nastreven. Dat hij zelfs met een potlood op het laken nog aan het schrijven was, de dag voordat hij overleed. Het was nooit meer te lezen, maar zo gedreven was hij om dat plan wat hij had bedacht, om dat uit te drukken op papier en dus ook uiteindelijk op het laken van zijn bed. Je zou kunnen zeggen, en zo sta ik zelf ook in het leven, van niet zo van, nou, dat heb ik bedacht, zo was hij ook niet meer van. Hij heeft aangevoeld wat er aan zat te komen en heeft dat netjes opgeschreven. Hij was ook wel gedreven dat hij graag wilde dat dat uitgevoerd werd, maar al de echt mooie plannen, de echt idealistische plannen, die kennen hun weg en hun tijd. En de Waal die zal nogal even blijven doorstromen en elke maand, elk seizoen komt er weer een nieuw stukje bij. Een plan van de vrouw voor basisinkomen. In eerste instantie dan denkst van dat is alles wel luchtfietserij. Als we het beter nijtingst, dan kon het wel eens de oplossing wezen. Ik denk dat het zo meteen, dat basisinkomen is de hygiëne van een volwassen maatschappij. En per persoon is het niet zoveel. Een operatie kost meer.